En zoals jullie afgelopen week hebben kunnen zien, zijn Eugène, Victor en ik voor het eerst sinds anderhalf jaar tijdens de coronacrisis, zijn wij nu weer bij elkaar gekomen. Persoonlijk in Den Haag. En waar staan wij nu? Ik weet niet of jullie het kunnen zien, misschien wel, misschien niet. Op de andere livecam, misschien van Eus. Of van mij. Ik ga even... Eugène gaat heel even tussen beeld draaien. En op de achtergrond zien jullie 50's Victor met zijn gitaar. Goeiedag. En Joey kijkt. Waar zijn wij? Wij zijn in Den Haag, zoals gezegd. En we staan op het bekende Malieveld. Dat is voor heel veel mensen denk ik wel bekend. Vooral voor de Indische mensen onder ons. Die kennen het Malieveld natuurlijk wel van de Tom Tom Fair. Helaas, dit jaar gaat hij niet door vanwege alle corona perikelen nog steeds. Maar wij zitten nu heerlijk in het zonnetje. En het is nou goed weer. Ik denk een graad of 20. Zonnetje schijnt. Niet al te druk op het Malieveld. Maar we hebben een mooi plekje kunnen vinden waar wij eventjes met jullie, met jullie wilden delen. We gaan als het goed is ook nog een liedje zingen. Tenminste, dat gaan we proberen. En ik weet niet of jullie mij de afgelopen tijd en Eugène en Victor hebben gevolgd. Dan weten jullie dat ik in april mee heb gedaan aan de voorrondes van het Haagse Songfestival. We hebben daar voor een heel leuk lied gemaakt. Dat lied is geschreven door 50's Victor Loriot. Die zie je in beeld, rechts. Als het goed is, bij mij. In beeld. Nee, je ziet nee, hem. Maar, ja, je ziet hem nog steeds. Uit beeld, maar... Oh, nee, nee, ja, je ziet hem. Ja, nou, dat is dus Victor Loriot. Die heeft dus het nummer geschreven, Een Haags Verleden. Daaraan hebben we meegedaan aan het Haagse Zongfestival, althans de voorrondes. En nou, we hebben daar hele goede kritieken op gekregen eigenlijk, hele positieve berichten op gekregen. Alleen, we hadden het nummer eigenlijk nog nooit live gespeeld, akoestisch gespeeld. En wij dachten, nou, misschien is het leuk om dat hier op het Malieveld te doen. Dus we gaan hem proberen. Dus als jullie het leuk vinden, blijf even kijken. Dat is Victor. Dus inderdaad, even uit Den Haag. Dat is Rashima. En ik laat even Malieveld zien. En dat is het pannenkoekenhuis waar we hebben gegeten, pannenkoekenhuis Malieveld. Dat is het station. Nou, ik zeg maar wat. Ja. Dat is de maan. Nee, dat is het ministerie. Oh, ministerie. En het centraal station, maar die kan je niet zien. Die zit achter. En nou doe ik hem weer zo. Ja, heel goed. Ik ben ook weer te zien, zie ik. Weet je niet? Nou, alleen ik. Oh. Oké. Okay. Nou, van allerlei verschillende uitgangshoeken. Oh. Het zou leuk zijn als we dus nu kunnen proberen om het Haags Verleden te doen. Ik heb hem al een tijdje niet meer gedaan, dus ik hoop dat ik de tekst nog uit mijn hoofd ken. En anders heb ik natuurlijk heren die mij kunnen helpen daarbij. Dus we gaan een Haags Verleden voor jullie doen. En willen jullie reageren, dat kan natuurlijk altijd, met een reactie onder mijn post. En bij Eugène kan dat natuurlijk ook. En dat zou hartstikke leuk zijn als jullie ons eventjes laten weten wat jullie van het nummer vinden. Wat Rob zouden wij van der Werf. Oké, okay. Nou, ik... ja, als jullie denken wat ze raar te doen, ik zit op mijn knieën, op mijn hurken. Dus af en toe... ja, dan zien ze me niet meer. Ja, maar ik kan ze beter richten. Oké. Okay. Daar ja, is het sowieso. Ja, daar zit mijn dingen. Ja, maar daar kan kijk, ik ben hier. Ja, maar je kan naar achteren. En ik ben daar. Oh nee, je gaat zingen. Ik snap ja, het. Nee, ik ga even zo, jongens. Ja, maar Victor moet ook wat dichterbij, denk ik. Bij mij, ja, niet te dicht, want dan ben je onthoofd. Oh, je moet eigenlijk achter jou. Jongens, ik ga even op mijn knieën. Ja, hoe beter geworden zijn dan dit, toch? Ja. Nou, okay. Mensen, we gaan beginnen. Het Haags Verleden. Ja, je moet wel in beeld. Ja, hij is in beeld. Ja, bij jou, okay. Bij mij niet. Hoor maar niet uit als ik maar in beeld ben. Het introotje. Oké, komt ie, dames en heren. Haags verleden, tot op heden. U komt er graag in Den Haag. En Scheveningen. Rocking en swingen, ook in Kijkduin, bak je braaf. Ik kom toch graag in het mooie Den Haag. De stad ligt aan mijn hart, het blijft
altijd apart, of het in een golf is er altijd heel verzorgd. Op de Kneuterdijk is iedereen zo rijk. En in de Schilderswijk is er altijd veel gezeik, maar het blijft altijd gezellig in Den Haag. En Indisch eten, je moest eens weten. Wat eet je graag in Den Haag? Op het plein, ja, is het zo fijn, ja. Altijd wat te doen zonder boem. Ik kom toch graag in het mooie Den Haag, waar alles wordt verbouwd als in de Zuidenhout. Op het Malieveld soms rustig opgewerkt. Wil iedereen erdoor, de meute bij elkaar, de cult die Hagenaar. Maar het blijft altijd gezellig in Den Haag. In het Haagse Park, of op de Haagse Markt, daar kom je toch zo graag in Den Haag. In het Haagse Bos gaat iedereen weer los, altijd wat te doen voor die zoen. Ik kom toch graag in het mooie Den Haag. Verandering van spijs, geen verre reis. Met de HTM kom je overal en snel. En ben je Haagse tak, ja in je nette pak. Trainingspak is cool, je hebt het Haags gevoel. Maar het blijft altijd gezellig. Het blijft altijd gezellig. Ja, het blijft altijd gezellig in Den Haag. Woehoe! Yo! Woehoe! Dat was het Haags verleden. Ja. Yay! Dankjewel, ja. Victor. Ja, Victor. Victor 50's Lodeo, ja. Lady Singer Ashima. Eusje en Simon. Ik hoop dat jullie het heel erg leuk hebben gevonden. Zeker weten. En we hebben nog een eigen nummer voor jullie en dat heet Stand By Me. Wow, ja. Dat kent iedereen mee. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid, no, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, stand by me. Whoa, stand by me. Whoa, stand by me. Stand by me. In the sky that we look upon, stumble and fall, or the mountain should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Stand by me, stand by me. Solo jazz. When I get up. If I could touch your body, I know not everybody's got a body like you. Oh, but I gotta think twice before I give my heart away. And I know all the games you play, because I hear them too. Oh, but I need some time up. That emotion, time to get my heart back on the floor. Oh, when that love comes down with our devotion. Well, it takes a strong man, baby, but I'm showing you the door. Oh, baby. Yay. I've got to have faith. Woohoo. Woo. Mijn batterij is bijna leeg. Oh. Tot ziens. Ja mensen, dit was dus even...